Dit zijn de sporen van de extreme drukke avondspits gisteren rond Arnhem. Gladheid en heftige buien zorgden voor een verkeersinfarct. Voor sleepbedrijf Van Amerongen was het een topdag met alle wagens in bedrijf. We hebben gisteren zo'n 100 auto's weggehaald overal met allerlei klachten en problemen, schades, pech, noem maar op. En we hebben ook nog een tiental vrachtwagens weggesleept. Reistijden die 4 uur langer duurden dan normaal waren geen uitzondering. Die extreme drukte leverde ook andere problemen op. Gisteren was extreem druk en overal waar we naartoe wouden, dat duurde ook een stuk langer als normaal. Nou, gisteren is het vooral veel blikschade geweest, geen ernstige zaken. En ontzettend veel auto's met pech en achtergelaten auto's van mensen die of geen benzine of brandstof meer hadden. Een rare dag, ja. U verdient even de jaaromzet in 24 uur. Nou, die jaaromzet niet, maar we hebben deze maand niet te klagen.